Schrijf over mij, zegt hij. Over ons. Dat kan niet, zeg ik, want ik ken nou eenmaal geen goede gedichten over liefde die mooi is. Pas als dat wat bij ons bij elkaar houdt weg is, zal ik erover schrijven. Maar ja, dat laatste zeg ik natuurlijk niet hardop, want ik wil zo graag dat het niet zo is. Ik wil hem zo graag kunnen verrassen met een gedicht over hoe hartverscheurend intiem de aardappeltjes smaken met hem. Over hoe zijn glimlach van die ochtend de hele dag in mijn mondhoek blijft plakken. Over hoe sexy de gordijnen tegen de vensterbank hangen als hij bij de verwarming zit. Over hoe alles wat meer golft en meedeinst als wij samen, bijna te mooi, maar toch heus waar. Maar wat ik eigenlijk wil zeggen is, soms haken we een beetje aan elkaar vast. Zit ik met mijn oorbeel in jouw hart en trek ik per ongeluk een lichte schaaf rond. Soms scheur je mij per ongeluk een beetje aan flarden. Net als dat slipje op die derde avond, weet je nog. Ik koop wel 20 dezelfde, zodat je ze allemaal... Nee, ik gooi ze gewoon weg, want ik wil dat je er altijd bij kan. Want ik wil je wanneer je mij wil en ik wil dat je weet wanneer ik je wil, zodat je me wil. Ik wil jouw borstkas met blote handen openrijten en er dan wilde klim op implanten. Het is niet voor niks een kas. En met de straling van jouw gloeiende hart zullen ze groeien als koolscheuten, waarlangs ik omhoog wil klimmen naar het hoogtepunt om daar samen met jou te wiegen. Ik wil mijn hoofd aan de binnenkant van jouw borstkas leggen. En dan ademen door je tepels, want dat is waarom mannen tepels hebben. Omdat vrouwen zoals ik er van de binnenkant door kunnen ademen. En ik lig achter je en ik kus paden over je rug. Paden waarover ik dagenlang wil dwalen en verdwalen. Want is liefde niks meer dan de weg terug naar huis vinden, thuiskomen. En als jij jouw lippen op mijn huid zet, dan groeit er onder een gat waarin ik verdwijn. Maar als je me roept, dan kom ik gelijk. Dan kom ik dansend in een tutu op spietsen. Dan draai ik pirouettes van welbehagen en dat alles op de brandstof van één enkele kus. En het liefste wil ik dat je me de hele tijd en overal en altijd kust. Maar goed, hè. Zo leer ik ook verlangen kennen. En de liefde die wendt niet, die plakt niet, die hecht niet. Ik wil hier geenszins ongeschonden uitkomen. Ik wil het voelen. Het moet een beetje schuren, een beetje rafelen. Er moet geleefd worden op de huid en gegymnastiekt op het hart. Ik wil hier geenszins ongeschonden uitkomen. Ik wil een tand breken op het glazuur van jouw nonchalance. Ik wil in één nacht een jaar ouder worden, omdat wij die nacht tot het naadje hebben uitgewoond. Omdat wij elkaar als schuursponsjes te lijf zijn gegaan. Want liefde is tenslotte oorlog. Niet tussen mensen, maar wel tussen hoofd en hart en huid en hoofd. En dat hoofd dat begrijpt niet dat die huid getatoeëerd wil worden. Een soort dagboek wil dragen van jouw komen en jouw gaan. Of een blueprint. Dat als ze mij ooit openen, ze jou vinden. En je moet je ook vies durven maken. Je moet je met je benen tot lieshoogte de modder in laten zakken. En laat mijn borsten jouw nachtkastje zijn waarop je je wapens aflegt. Laat mijn dijbenen jouw vluchtroute zijn. En rek me uit. Schatje, rek me uit. Laat mijn lengte jouw verlangen meten. Want is verlangen niets meer dan het willen verlengen van een goed gevoel? En soms is dat gevoel even niet zo goed. En dan zeg ik, ga weg. Maar dan bedoel ik, blijf. En dan zeg je, hou me vast, maar raak me niet aan. En dan druk ik mijn billen naar achter, omdat ik wil dat je er tegenaan gaat rijden. Maar ik wil je dat niet vragen, want ik wil dat je dat gewoon leest in de subtiele hints en de plooien van mijn huid. En dat die twee mensen dan weer omhoog klimmen langs de steken die ze hebben laten vallen. En dat jij dan gewoon voelt dat iets in mij jou wil aanraken. En dat ik gewoon weet dat iets in jou mij wil vasthouden. Nou, dat is wat ik eigenlijk wil zeggen over de liefde. Dat ik daar geenszins ongeschonden uit wil komen. Doe het toch maar. Zeg dat maar tegen jezelf op de momenten dat je niet meer weet waarvoor je het doet. Waarom je soms weken, maanden, soms zelfs jaren aan het kauwen bent op een mond vol klank.
je zoveel moeite doet om de beelden uit je hoofd te vertalen, de verhalen te vertellen die zich een weg door je huid naar buiten banen. Doe het toch maar. Zeg dat maar in de spiegel, als je ziet hoe de lange nachten, de gebogen houding, de eenzaamheid, de slecht geventileerde kleedkamers, de felle lampen hun sporen achterlaten op de huid van je gezicht en je lijf. Je telkens weer begeeft onder het oordeel van een ieder wier ogen maar blijven haken achter wat ze zien. Van jou iets vinden en maken en dat hartgrondig delen met de rest van de wereld. Doe het toch maar. Ook al lachen ze je uit, bezuinigen ze je weg, reduceren ze je tot een linkse hobby, vinden ze dat je maar normaal moet doen, niet zo dramatisch, kom op, niet zo aanstellen. Doe het toch maar. Ook al is de verleiding soms groot om iets te gaan doen waarvan je zeker weet dat je volgende maand de huur kan betalen en je zoon later kan gaan studeren. Doe het toch maar. Ook als je je realiseert dat je de wereld nooit zou kunnen veranderen met een handvol kunstzinnig gerangschikte zinnen. Geen oorlog zal je ermee beslechten, geen hart zal door jou niet breken. Je zal de eenzaamheid van je buurvrouw niet kunnen wegschrijven en die klote ziekte van een geliefde niet kunnen genezen. Wat is het dan in hemelsnaam waard? Als je ook tot bloedens toe op deuren hebt geklopt die niet open voor je gaan, bouw je eigen huizen. Wacht niet tot ze je uitnodigen, vier je eigen feestje en klim toch maar uit bed op die ochtenden dat de vermoeidheid je hoop en ledematen lijkt lam te leggen. En je echt niet meer gelooft dat er iemand zit te wachten op jou en je verhalen. Blijf het doen, want ergens weet je ook dat dit de enige manier is waarop je met jezelf en de rest van de wereld in vrede kunt leven. Doe het toch maar. Dank jullie wel. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.